Ik moet eerlijk zeggen, ik had er zelf nooit in les van gehad. Zo, er zijn dingen ja, die je net alleen nog tellen kan, maar je ze net tellen. Snap je? En nou ja, nu ben ik al je Mercedes. Vroeger was het volle zwedder. Dan kon je alles weer met de handen. Een prutte krootje, een prutte dit, een prutte dat. Nu hebben we een Mercedes die zetten wie kan nationaal straten. Eigenlijk zit het hele sfeer er wel af. Op wat voor punt in jouw carrière sta je nou? Op het einde bijna, hè? Maar even officieel, wat gaat er gebeuren? Ik ga mijn AOW staat het hier. Zo goed mooi, hè? Hou je er nou eerst een Hilendal mee op? Nee, dat is net de bedoeling. Gewoon met het bedrijf, maar dan peel ik nog wat terug ZZP'er. Maar alleen nog voor de jongens, hè? Net voor andere bedrijven of zo. En misschien zo'n klusje schrijven. Wie kennen ze? Maar ja, je nog net. Nee, lang nog niet. Het is net goed om hele dagen tussen te werken. Dus juist wel als die biscuitmoetsen erbij deel brengt. Best mooi in beweging. Bloed een beetje vet. Een beetje geef. En als je thuis komt te zitten, dan zeik je in aan een purk. Altijd goed op mezelf passen. Goede kleren aan. Goede bescherming om mijn knibbels. Dat moet je. Altijd. En altijd, ik kijk altijd sport. Altijd voetbal, ik voetbal hier nog. En pruttig trainen. Maar nu train ik net meer, ja. Maar vrijdag nog even voetballen. Even een afsluitertje van een week. En even uitzetten. Hè? Daar mag je ook op passen. Een beetje genieten. Ik had vroeger ook wel eens gewoon en dan ging ik stiekem naar het kaninenhok. En dan rookte ik in het kaninenhok. En toen dacht ik ook in de huiskamer had ze net roken. Zei ik zo'n vrouw van de roken alweer. En de kaninen die groeien het hok uit. We gaan prut in Leeuwarden zitten, de laatste jaren. En we hebben hele mooie projecten gewoon. Het Saarland hebben we in. Wij hebben de Neestad in, ja, dat wordt wel eens een beetje oorzoektocht, omdat ze wat glad binnen. Al de Hoofdsterkerk af. En als er dan later is, nou ja, dan zitten al je mensen mooi op die trappen. En die trappen ga ik zelf maken met mijn compagnon. Ach ja, dat is wel een goed gevoel. Je leert wel wat achter.